Goedemiddag. Ik heb een camperplekje in Den Ham. Nou, ik krijg een fietstocht van 51 kilometer volstaande Welly, want we zijn met de smetjes voor. En waar staan we? Daar staan we. Dus Smits en uw knauwske. Nou, ik ga even het watertankje wat vult en dan kunnen we aan eerst even wat warm zo, want het is net echt tropisch, hè. Het is in ieder geval net druk. Er staan hier 2, 4, 6, 8 campers, including us. Nou, wat er even in België. Zo. Maar dit zou hem dus in de volgende vlog. Aanstaan eerst nog even een vlog van Praag, hè, want daar ben we. We zijn bij de Karlsbrücke nu. Nou, die vlog is aankomende sneeuw staat die online. Jij wat zien. Dus dan zijn draaien we weer voorzetten, hoop ik. Doe even een toemke en ben je nog een abonnee. Nou, we dan even een abonnee. Dan zullen we maar al even. Want wij zijn op paard. Hey, laters. Zie je de warmte op?